Daar is gewoon. Ik kan maar één gansje hebben. En dit kan niet strak worden. Er zit keiveel speling in. Oké. Ja, ik denk niet dat het gemaakt is voor zo'n fiets. Even openen. Ja. Knijpen, hè? Nog wat te hard. Deze? Oeh. Allemaal hard. Dus er hangt nu nog niet veel aan, maar er gaan er nog meer komen. Ik doe een beetje olijfolie opnieuw. Het is wat droog, hè? Oké. Hij moet het gewoon. Duurt met geen 2 seconden om hem te pakken. Oké. En terugsteken. Wacht, ik ga het proberen, hè. Eerst een beetje filmen. Wee! Wee, wee, wee. Mooi, mooi, mooi. Kijk. Oh ja, fantastisch. Daar is gewoon.
zo. En nu is dat zo heel ingezoomd, dus je ziet dat niet. Je ziet niet altijd waar de rode lijn naartoe gaat. Snap je? En kan je dat Ja, maar verstellen dat je hem iets meer uitgezoomd dan moet standaard ik heel zo? veel manipulatie doen. Standaard niet. Ja. Maar standaard misschien, maar dan straks als we stoppen even kijken. Oké. Dit is mijn masterplan bijna eigenlijk. Hè. Want die voorste zakken, die heb ik al lang geleden gekocht. En altijd een fiets geleased met een voorste bagagedrager voor een moment als dit. Hè.
Dat kan wel, hè? Ja, maar veel insectjes ook. Hè. Ik hoor het Ja. zo. Anders gaan we op dat veld staan. Hè. Ja, dat is ook goed. Dan hebben we zo wat fris lucht ook. Hè. Ja. Kijk, Maar dat is wel warm. ja, maar... En qua regen is het ook wel beter om hier te staan. Ja, maar er was nog een ander bosje ook. Oké. Zwemmen. Kijk hier. Het is wel hardcore als je daarin doet. Heb je eruit? Ja, maar ja, eigenlijk. Je hebt er nooit genoeg. Hè. Hoezo? Je hebt er maar 2 en aan de andere kant. Ah ja, je hebt er daar niet. Ja? Je hebt er daar niet. Hoe heb je dat losgekregen? Neem je het ook met je? Nee, denk ik niet. Hier zit er zo dat randje. Zie je? Zal dat aan de andere kant? Ik denk dat wij super dik dat je Wat hè? dat lukt super dik. Denk het ook. En hier een zitterlijn. En het zakje Pas. van uw camera. Self-inflation, maar dat gebeurt niet. Niet zelf inflaten? Check the ground area, ja. Enroll your mattress, leave net. Oh, hij gaat nu zelf inflaten binnen 15 minuten. Zo gezegd. Nee, rustig. Oké. Ik hoop dat het past. Denk het niet. Kom, kijk. Past perfect? Net. Maar ja, de binnentent komt niet tegen de buitentent, dus dat is al goed. Is er nog plek voor mij? Ja, ja. Daar. Ideaal. Oké. Ik denk niet. Kun je ook nog face doe eens zo tik tik. Hallo! En hij herkende ook gezichten, dus als hij naar Lode gaat hij, als ik erop klik, En dan volgt hij zo. active. Dus op de fiets is dat mega leuk. Dan kan je ook echt super veel filmen. Hè? Maar je moet Het is toch fijn dat we echt wel alle benodigdheden hebben hier. Hè? Ah, denk ik wel dat dat En moet. zoveel afwas is dat niet. Nee. Ah, ik ga mijn vierkant halen. Ja.
is al droog. Hoezo? Ik heb een handdoekje daar gevonden. Gaat het met je been? Ja. Doet het pijn? Ja. Kijk, Oh, visje. ja, het Oh my ging... god. Zit daar nu al gaten in? Nee, dat is water. Nee, hier. Trokken precies. Ja, dat wel. Maar dat komt van de... Van dat plakkertje. Ja. Echt fragile ding eigenlijk. Oei. Zijn we nu al teleurgesteld in onze tent? Mega. Beautiful. Oh my god, ik schrok me. Ik dacht dat er iemand opeens stond. Dat ben ik.
Hier. Hier. Dit stuk. Ja, dat kan ook uw feest zijn of zo. Maar dit is echt de Venalis De volgende halte is Bruggenhout. Maganda yung nasa Honda. Maganda yung Oké, dan gaat je maar niet